Ja, de titel is Ik ken het koersen maar het ljocht oan. En dat klinkt een beetje strijdig. Tenminste, toen ik liet wie wil ik eigenlijk vroeger als ik graag dat er even een lampje omblijft bij het koersen. Maar het staat eigenlijk een beetje voor wanneer het ljocht uit is, haast eigenlijk een blank canvas om het in te vullen zoals het worst. Moet maar draaien en was het worst. En ik zie om je heen dat het gewoon te weinig meer gebeurt. Dat mensen te volle behoefte hebben aan dat het licht on is, dat dit dingen duidelijk zichtbaar binnen. En dat maakt voor mij wel wat minder. Dus denk ik de plaat eigenlijk om.